Hij was hartstikke blij. We zijn heel stabiel blijven. Dus 6 zitten bij de grootste. 2 zitten verschil met de nummer 2. Ja, en ik ben vooral heel blij. Want je ziet natuurlijk ook een beetje met het landelijke wat perfect had dat. Maar ik ben heel blij dat de inwoners van Karspelen ik naar de oren of jou hier jongen ha. En dat ik waardeerd ha. En daar ben ik echt heel blij mee. Het lijkt er eigenlijk wel op dat de gemeente acht Karspelen heel bot stabiel is. Wat je zeggen naar Fjouwer in Lien. Zoveel verschoten net. Nee, het verschoot haast niks. Ja, de VVD valt er jammer genoeg uit. Vind ik jammer, die gaan het wel verzinnen. En Forum houden we er even waarom. Dus in die zin ik felicitaties voor die partij. Maar voor de rest ben de zetelverdelingen precies hetzelfde blijven. En ik denk dat meestal echt jongen gaan naar de persoon. Ik naar de Aron of Fjouwer hier. En als CDA hebben we een jongen sterke liest. Mijn protte van erin. En ik denk dat die ik een protte binnenhella. Ja, want wat zei dat dan eigenlijk over de onronde periode? Dat er dus blijkbaar net zo volle verloren is. Ik denk dat de meesten jongen hadden dat het politiek bestuurlijk heel stabiel wie in Karspelen. Dus ging ouder. Karspelen is hier wel eens wat bekend als een vergemeente. En dat is wel eens wat grof in de moelen. Dat wie daar aan het hier rustig. En daar trok je een hele protte bereikt weer aan. Dat zei ik correct al naar het zwembad. Prachtig in winkelcentrum in opgepakt, sportcomplexen. En zelfs in financieel moeilijke tijden hebben we het goed droeg gehouden. En dat wordt toch jongen terug inwoners. Dus mooi. Nou binnen dit vanzelfs de voorlopige uitslagen. Het is nog even wachten totdat die definitief binnen vanzelfs. Maar als we toch een beetje maar eens kunnen erg naar je gemeente, naar je college zeggen. Is een voortzetting een optie of hoe zie je ernaar? Ja, er zijn hele grote opties. Sterker nog, naar de uitslag binnen 4 minuten heb ik al 2 opties onderhand gekregen van hoe we daar moesten. En wie hadden, en het is misschien een politiek antwoord, wie gaan morgen de eerste fractievergadering. Dat willen ik, want we gaan protten 9 rietsleden. Iedereen ik vertellen later van hoe was het ervaren, hoe zit ze in de wedstrijd. En menje hebben we dan het duidelijksdebat hier in de rietzaal van Karspelen om te zien hoe we ik verder gaan en hoe we het proces ingaan. Dus alles leidt, wat het CDA betreft, leidt hier. En ik vind dat het zo wezen maar je het vieren of verliezen helaas voor sommige partijen. En morgen show we verder. Ga je dat zelfs Fjouwer in Lien ook meemaken, dat proces na zo'n riersverkiezing? Kun je eens kwart schetsen hoe gaat dat eigenlijk als zo'n uitslag er is? En dan? Ja, nou, het is in ieder geval geen vakantie. Dus het gewone werk als wethouder gaat gewoon terug. Ik zei correct al, we hadden de eerste fracties. Die hebben we mooi Janne met alle partijen en straks een fractievergadering. En met Janne is er dan het duidelijksdebat. Dan kan elke partij zeggen hoe ze de uitslag interpreteren en hoe ze ik verder willen. En daarna zal de onderhandeling dan beginnen. Nou, vorig, als je een Fjouwer hier alleen, wie het eind maaien, wie het kleren op inhoud en wie in de popkes ik bekend. En het is heel mooi wijzen dat we in Karspelen net als politiek met elkaar bezig zijn. Maar dat we snel bij besturen kennen en ik denk de man kennen voor de inwoners. Want de winst is mooi. Ik waardeer het heel bot, al in het jouw dikke stuk verantwoordelijkheid, juist richting de grootste partij. En dat er dus inderdaad een beetje tempo in ziet, net als Vliene hier bij de tweede keer bij verkiezings. Nee, of jouw alleen hier de slogan terugpakken in Karspelen bij het CDA. En dit hier wie het terugzetten. En wat u betreft zetten we heel snel terug van de inwoners hier in de gemeente. Nou, dank u wel, Jouke Spoelstra en Lokweeske maar door winning. Dank u wel.